Meerdere piekjes binnen de laatste tijd verdronken in de vijver achter het gemeentehuis in Sint-Anne. Dat grut verdriet van gewoon dorpsbewoners. Moet je nou eens kijken. Eén gore groene waterpartij en de eendjes die hier binnen gaan allemaal dood. Ja, dat ga je ook zien? Ja, vorige week waren hier nog 11 wijn, van die kleine piekjes. En nu is er volgens mij nog maar 1. De jonge eindjes kunnen de steile kant net opkomen en verdrinken van uitputting. Dit speelt al een paar jaar. Vrijwilligers hebben houten eilandjes maken voor de ein en houten trapjes om er goed uit te komen. Maar dat had net volle geholpen. Ja, dat proberen ze dus wel om daar gebruik van te maken. De moeder eend, die weet dat dus allemaal wel. Maar de kleine kukentjes, die hebben dat nog niet in de gaten. Gewoon dorpsbewoners hebben een brief van de gemeente schreeuwen. Die moet ingrijpen. Nou, die randen die moeten op een of andere manier moeten die dus weg. Er moeten misschien wel gaten in deze hele omheining. Zodat, en dat er dan trapjes dus komen en dat die een er dan uit komen kunnen. Om in pad gooien ze dit helemaal dicht en graven ze gewoon een kuil zoals vroeger de oude vieven waren, gewoon met modder. En dat de eindjes op een wal klauteren kunnen. Want dit is echt niks. De gemeente wil op korte termijn bij de bezwaarde dorpsbewoners praten over een oplossing.